De gemeente Noord-East-Friesland wil het Jeddere Lauwerscollege in Kollenbroeke voor de neetopvang van maximaal 75 vluchtelingen. Per 1 maart sluit de neetopvanglocatie in Gerkes-Kleerster. En dat betekent dat Veiligheidsregio Friesland een alternatieve locatie ziek maakt. De gemeente vindt dat zij verantwoordelijkheid nemen moet bij het vinden van een oplossing. Ja, we willen van 1 maart tot en met 21 juli willen we hier crisisnoodopvang hebben. Dat betekent dat je asielzoekers opvangen worden die in afwachting binnen van het antwoord op de vraag als ze hier talitten worden. De vluchtelingen die opvangen worden in Kollen binnen van het Gustapad dezelfde mensen als nou in Gerkes-Kleerster. En dat betekent dat er gezinnen komen in Kollen. Nou, dit gebouw is van ons, dus wij zijn baas. Wij bepalen wat erin komt. En wij willen er geen minderjarige alleenstaande asielzoekers in hebben. We willen er gezin in hebben, zodat het hier goed in de buurt op draagvlak rekening kan. In Gerkes-Kleerster gaat het helemaal prima. Geen enkel incident, oude man. Dus vol vertrouwen dat dat hier plak vinden kan. 10 juni is er een keerkomst voor omwijningen. Verskaten omwijningen reageren vreed in eerste instantie positief. Iedereen heeft zijn oordeel misschien wel, maar ik denk sta er zelf maar eens zo voor. En dat je plek hebben moeten. Nou, dat vind ik wel mooi dat ik gezin ben weer. Dat is wel leuker, ja. Ja, wat maakt dat voor jou het verschil? Nou ja, die jongen, dat vleent ook wel maar wat heen. Laat ze hier maar komen. He? Ze hebben plek nodig. En als ik plek nodig heb, hoop ik ook dat ze mij helpen. Wat de gemeente akkoord gaat, wordt de opvang van 1 maart oude Iepen naar uiterlijk 31 juli.